Een heftige verkrachtingszaak moest vandaag helemaal opnieuw. De advocaat twijfelde aan de onafhankelijkheid van het gerechtshof. Dat zorgde al met al voor maanden vertraging in een zaak die draait om meerdere gewelddadige verkrachtingen en een verdachte die ontkent. En verder in het Zeeuwse nieuws. Cor laat zich niet afschrikken door overvaller en gouden en zilveren muntenschat gevonden. Goedenavond. Het gebeurt niet vaak dat een advocaat geen vertrouwen heeft in de onafhankelijkheid van de voorzitter van het gerechtshof. Maar in een Vlissingse verkrachtingszaak gebeurde het wel. En dus moest er gezocht worden naar een nieuwe raadsheer. De zaak liep maandenlange vertraging op, maar ging vandaag verder bij het gerechtshof in Den Bosch. En verslaggever Mercy Kamermans was daarbij vandaag. Mercy, waarom vertrouwde de advocaat de boel eigenlijk niet? Nou, tijdens de zitting in september vorig jaar liep advocaat Natasja Harlequin, ook wel bekend onder meer van de strafzaak van Ali B., boos de zaal uit na een opmerking van de voorzitter van het gerechtshof. Die antwoordde op een vraag van de advocaat om even iets op te zoeken van nee, daar ben ik te lui voor. Ja, dat kan echt niet door de beugel. Ze wraakte het hof en met succes. En ja, dus moest er een nieuwe voorzitter van het hof gevonden worden. Ja, dat heeft dus maanden vertraging opgeleverd. Ja, die was er dan nu dus kon de zaak opnieuw worden behandeld. Dan dus naar de inhoud toe. Het Openbaar Ministerie eiste vandaag, net als de vorige keer, 12 jaar cel. Het gaat over verkrachting. En dat terwijl de vrouwen wisten dat ze seks zouden hebben met de verdachte. Dat klopt. Het gaat om 4 vrouwen waarvan hij wordt verdacht van verkrachting. Maar het ging gepaard met ontzettend veel geweld. Een van de slachtoffers heeft zelfs blijvend lichamelijk letsel hieraan overgehouden. De man maakte in 2017 en 2018 afspraakjes met vrouwen via datingsites. Hij bouwde eerst een vertrouwensband met ze op, maar ging vervolgens steeds verder in het seksuele contact. Hij bond de vrouwen vast, dwong ze tot anale seks, pakte ze bij de keel en sloeg de vrouwen. Daarbij gebruikte hij onder meer een honkbalknuppel en een bamboestok. En Mercy, wat zegt de verdachte zelf over wat er is gebeurd? Ja, hij geeft aan de ene kant toe dat hij te ver is gegaan als het gaat om het lichamelijk letsel wat sommige van de vrouwen hebben opgelopen. Hij zegt, ja, ik hield van ruige seks en ik was nog wat onervaren op dat gebied. Dus ja, ik heb in die zin soms dom gehandeld, maar hij ontkent dat hij de vrouwen verkracht heeft. Dus met dwang en tegen hun zin seks heeft gehad met hen. Die slachtoffers, waren die eigenlijk aanwezig vandaag? 2 van de 4 vrouwen waren aanwezig. Sommigen die wilden er gewoon niet meer bij aanwezig zijn omdat het gewoon te heftig voor ze is. Een van de aanwezige vrouwen heeft zelf nog een slachtofferverklaring voorgelezen. En dat is dan toch weer heel heftig, want je ziet dat de psychische gevolgen tot op de dag van vandaag, 7 jaar na dato, er nog steeds zijn. Nou, volgende week gaat de zaak verder. Dan zal advocaat Natasja Harlequin haar pleidooi houden en daarna doet het gerechtshof uitspraak. Mercy, dankjewel. Wielrenner Tim van Dijken doet morgen niet mee aan het Nederlands kampioenschap tijdrijden in Steenbergen. De renner uit Kolijnsplaat is nog niet hersteld van zijn val begin deze maand in de ZLM Tour. Tim van Dijken is specialist in het tijdrijden en gold zeker als een van de favorieten in Steenbergen. Ook het provinciebestuur laat nu van zich horen in de discussie over het vertrek van Roompot uit Zeeland. Vorige maand maakte het bedrijf bekend het grootste deel van het personeel over te hevelen naar Amsterdam, tot onvrede van de medewerkers zelf. In een brief aan Roompot biedt de provincie bovendien aan te willen helpen zoeken naar personeel, als dat het struikelblok zou zijn. Aan de Walchelse kust werden de afgelopen week dode vogels gevonden. Er stonden gele vlaggetjes in. Het gaat om dieren die mogelijk vogelgriep bij zich dragen. De vlaggetjes worden geplaatst door de strandwachten. Die doen 's morgens vroeg al een ronde met hun strandauto. En waar ze dan een dode vogel zien liggen, daar plaatsen ze een vlaggetje. Dus het is zowel een waarschuwing voor de mensen als voor ons een herkenningspunt van waar we moeten zijn om de vogel te ruimen. Voelt u zich dan niet soms een astronaut op een maanlandschap? Een beetje wel, maar het geeft wel aan, denk ik ook als naar buiten toe, van hoe belangrijk het is om hier heel voorzichtig mee om te gaan. Mensen maken zich dan ook wel ongerust. Hè? Ze zien zo'n vlaggetje en ja, sommigen zijn een beetje ervan in paniek. Maar je moet je voorstellen, we proberen het juist te voorkomen.
Dus vandaar dat we geen risico nemen en gewoon elke vogel van de stranden halen, zodat zij lekker onbezorgd op het strand kunnen genieten. De meeste kinderen, en volwassenen misschien ook wel trouwens, dromen ervan. Het vinden van een schat met gouden en zilveren munten. 2 Zeeuwen overkwam het daadwerkelijk. Maar ja, wat dan? Wat doe je met zo'n schat en mag je hem houden? Zilver, goud en sieraden. De schat is gevonden in een pot onder de grond. Michiel en Michael, amateur-archeologen, wisten niet wat ze overkwam. Dat klopt. Het is ook wel leuk om te vinden natuurlijk, dus daar mag je toch trots op zijn. De 2 hobbyisten gaan wel vaker samen op pad met een metaaldetector. En dit keer liepen ze op goed geluk naar een akkerveldje ergens op Walcheren. En bij de eerste spits zie ik al zo'n grote zilveren munt, dus ik roep hem meteen erbij. Dus ik er nog een keer kijk, ik zeg, er zit nog meer. Toen was het ineens bingo, dus wat dat betreft, normaal gesproken vinden we de meest interessante dingen als we echt gewoon goed vooronderzoek doen. Maar dit was gewoon echt geluk. De pot met goud is mogelijk rond 1570 begraven aan het begin van de 80-jarige oorlog. Wie dat heeft gedaan is natuurlijk niet bekend, al heeft Michiel wel een vermoeden. Mijn idee zegt nog steeds dat dit mogelijk wel een Spaanse soldaat of een huurling voor de Spaanse is geweest. En die dus niet heeft overleefd waarschijnlijk, of zijn schat niet meer kon terugvinden. Ik denk dat je toch wel dat redelijk begraafbaar dat kan vinden. Dus ik denk dat hij het gewoon niet heeft overleefd. De schat is gekocht door het Zeeuws Museum waar hij nu te zien is. De helft van de opbrengst gaat naar Michiel en Michael en de andere helft naar de grondeigenaar. Hoeveel dat is, wordt niet bekendgemaakt. In de gemeente Terneuzen is in de afgelopen 3 jaar 175 keer melding gemaakt van eenzaamheid. Dat blijkt uit de eerste resultaten van de speciale aanpak van de gemeente. Verder is bekendgemaakt dat 338 mensen een training hebben gevolgd om eenzaamheid te herkennen. Terneuzen is tevreden over de resultaten tot nu toe en zegt dat ook andere gemeenten inmiddels interesse hebben getoond. Dit lijkt een gewoon bankje, maar dat is het niet. Het houten zitmeubel is 90 jaar oud en stond vroeger op de PSD-boot, de Koningin Emma. Jarenlang waren de bankjes kwijt, maar vorig jaar kwam PSD net weer zo'n originele bank tegen. Vrijwilliger Adrie Koppeljan knapte hem op en nu staat hij weer op zijn oude plek in Vlissingen. Ik ben nogal kritisch op mezelf, maar zelfs ik vind het mooi. En het is ook het aanzien waard. De verzamelaars denken dat er nog meer banken moeten zijn. Daarom doen ze een oproep. Want wanneer de PSD-boten in het verleden werden verkocht, dan namen de werknemers vaak nog wel een aandenken mee. Ja, waar zijn ze gebleven? En we zouden ze dus graag eerst opknappen en dan een plekje aan dek geven. Heb je nou misschien nog zo'n bank in je tuin staan? Kijk dan even op onze site wat je ermee moet doen. Hij is 82 en staat nog altijd vol enthousiasme in zijn snuisterijenwinkel Troepje in Terneuzen. Toch is hij meer op zijn hoede dan vroeger, sinds een overval, een jaar geleden. De 82-jarige Cor van Aarde werkt al ruim 20 jaar in het Troepje in Terneuzen. Zoals een vogeltje dan uit het nest komt, is dit de mijne. Iedere dag staat hij in de winkel die hij samen met zijn zoon en schoondochter heeft. Na al die jaren kent hij de troepjes op zijn duimpje. Samurai-zwaarden, dolfijnen, indianencultuur, de koe, luktapijtje met draken, erg in trek, de schedels, de boedatjes. In die 20 jaar ging het altijd goed. Tot een jaar geleden, toen er een beschonken man met een mes de winkel binnenkwam. Cor vroeg de man om de winkel te verlaten. Dat deed hij, maar hij kwam terug. Zichzelf opzwepend komt hij binnengelopen, kwaad. En ga je nu de dolk aan mij verkopen die ik wil? Ik zeg, nee jongen, morgen terugkomen. En hij zet de aanval in met mes en vuist. Cor krijgt een klap in zijn oog en loopt steekwonden in zijn gezicht op. Hij kan een messteek in zijn zij voorkomen. De 21-jarige dader wordt opgepakt en veroordeeld. Nu, een jaar later, houdt het voorval hem nog altijd bezig. Je bent erg alert en ik denk dat dat zou kunnen dat dat blijft. Als ik langs de zijkant buiten kom, dan ga ik niet meer zo spontaan door dat hekje en dergelijke. Nee, dan je kijkt even. Ik heb zelfs een moment gehad dat we op de deur zouden moeten hangen, verboden voor hoodies. Omdat hij die hoodie gebruikte de tweede keer om toch verborgen te blijven en een bril op.
Ik haat dat nog, dat kledingstuk. Toch blijft hij niet boos op de dader. Dan heb je nog een keuze van, ik blijf haat dragen, naar hem toe dan in dit geval. Of je tracht iets te zoeken, ze noemen dat in een groot woord vergevingsgezindheid. Dat is gemakkelijker dan haat. En inmiddels kan hij zelfs met wat humor over de dader, die inmiddels 18 keer veroordeeld is, praten. Als hij 21 jaar is en 18 delicten gedaan heeft, zware delicten, dan is het wel een harde werker. Wel dom, want hij is altijd gepakt blijkbaar. Dus. Ondanks zijn hoge leeftijd en het incident moet Cor er niet aan denken om te stoppen met werken in het troepje. Stel dat je nou zegt, ik zou nog 5 jaar doen. In feite zeg je dan, want binnen 5 jaar ben ik niet meer bekwaam. Of 2 jaar nog. Maak die tijd niet zo kort. Zeg gewoon, zolang het kan. Ja toch? Het was weer eens bewolkt met af en toe regen, vooral vanmiddag en vanavond. En ondanks dat we de zon niet te zien kregen, werd het nog wel 18 graden. Je moet de lichtpuntjes weten te vinden af en toe. Morgen dan blijft het droog, vrij zonnig wordt het dan opnieuw 18 graden. Donderdag is ook best een aardige dag, maar vrijdag gaat het dan weer regenen. Meer over het weer vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Net als al het andere Zeeuwse nieuws. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel fijne dinsdagavond.